already went to one slide. So this message is one that I kind of enjoy doing. Dit is een boodschap die ik heel fijn vind om te geven. Not that I don't enjoy all of them. Niet dat ik die anderen niet leuk vond. But this is one that really kind of helps me appreciate what God has done for me. Maar dit is een van de studies waardoor ik heel veel extra waardering krijg voor wat God voor mij heeft gedaan. The feasts are all about praising our King, Want right? de feesten gaan allemaal over het grootmaken van onze koning. We have everything to thank him for. We hebben zoveel om hem dankbaar voor te zijn, alles. How many of you ever studied what life was like in the Roman Empire? Wie van jullie heeft wel eens bestudeerd hoe het leven in het Romeinse Rijk eruit zag? Not that many of us, right? Niet veel mensen hebben dat gedaan. I made a post on Facebook like a month or two ago. Een paar maanden geleden zette ik op Facebook een post. And I asked people just to say what they were grateful for that had changed in the world since the first century. En toen vroeg ik aan die mensen om op te schrijven wat hun dankbaar maakte, omdat er iets was veranderd uit de eerste eeuw wat nu anders was. And it turned out that about half the people who decided to reply En bijna de helft van de mensen die een antwoord gaf, proclaimed that the world was worse today than in the first century. die zeiden dat de wereld er nu veel erger aan toe was dan in de eerste eeuw. That really makes me sad. En daar werd ik erg verdrietig van. Because what did Yeshua really come to do? Want waarom kwam Yeshua eigenlijk? If we say the world's worse today, Als wij zeggen dat de wereld er nu slechter aan toe is, then he failed. dan heeft hij gefaald. Because he said he came, and when he's lifted up on the cross, Want hij zei dat toen hij gekomen was en toen hij was verheerlijkt aan het kruis, the ruler of this world is going to be cast out. dat de heerser van deze wereld eruit geworpen zou worden. Now that doesn't mean that everything's instantly going to get better, En dat betekent niet dat alles opeens goed is, but that means that he no longer has power. maar dat betekent dat hij niet langer de macht heeft. That if Yeshua is the Messiah, Yeshua is de Messias then the world should be much better today. en daarom is de wereld veel beter vandaag. Now, I'm here to tell you it's a much better world. En ik ga jullie vandaag laten zien dat de wereld vandaag veel beter is. Yeshua said you'll do greater things than these. Yeshua heeft gezegd dat wij grotere dingen zullen doen dan deze. You see how many people we heal today Weet je hoeveel mensen wij vandaag de dag genezen? through our modern medical system. Door ons moderne medische wereld. You think the medical system would have existed under a government like Caesar? Denken jullie dat de medische wereld zoals die er nu is zou hebben bestaan onder een regering zoals die van Caesar? No. Echt niet. It's only through people like you Alleen door mensen zoals jullie, who have brought forth the message of the Torah die de boodschap van de Torah hebben doorgegeven and brought forth the message of the Messiah, en de boodschap van de Messias hebben who doorgegeven. have changed the very core of what this world is. Daarom zijn er heel veel dingen in deze wereld aan het fundament veranderd. And so that's what we're going to talk about today. En daar gaan we het vandaag over hebben. The lost message of Paul's Messiah. De verloren boodschap van de Messias van Paulus. Being against what empire really is. En dat is tegen het Rijk. So we've kind of already talked about this weekend, and hopefully you've seen Ik heb er van het weekend al over gesproken en ik hoop dat jullie het hebben gepakt. that we need a little bit of context when we read the Bible. Dat we context nodig hebben als we de Bijbel lezen. Would everyone here agree? Dat is iedereen met mij eens, hoop ik. Because if we want to say only Bible alone, sola scriptura, Want als we zeggen alleen de Bijbel, sola scriptura, I'll give you sola scriptura. dan geef ik jullie sola scriptura. Read this and explain this for me, please. Lees dit maar eventjes voor en leg het maar even uit. That is sola scriptura Dat right is there. nou sola scriptura. And that's actually cheating. En eigenlijk speel ik daarmee vals. Because all these little dots Want and die bumps kleine and tekentjes things, die eronder staan, those weren't in the original text. die stonden niet in de oorspronkelijke tekst. Those were added over 1,000 years later. Die zijn ongeveer 1000 jaar later pas toegevoegd. So does it make sense that maybe we need a little bit of context? Dus het is wel logisch hè, dat we een klein beetje context nodig hebben. Same thing for this is all Greek to me. En dit is allemaal Grieks voor mij. And so sometimes we get kind of goofy translations. Soms dan krijgen we een beetje obscure vertalingen. We've got here in Psalms 92 verse 11. We zien hier bijvoorbeeld Psalm 92 vers 11. You shall exalt my horn like the horn of a unicorn. Maar u zult mijn hoorn opheffen als die van in zijn vertaling staat een eenhoorn.
And so someone made this great picture of Jesus riding on a En unicorn. daarom heeft iemand dit plaatje gemaakt van Jezus die op een eenhoorn zit. Are unicorns extinct and they used to live? Zijn de eenhoorns uitgestorven en leefden ze vroeger wel? No. Nee. See, the King James translators, they translated it correctly. De vertalers van de King James vertaling hebben het juist vertaald. But what a unicorn means today Maar wat een eenhoorn vandaag de dag is not what it meant in 1600. is niet wat het betekende in 1600. This is a unicorn. Dit is een eenhoorn. It's a single-horned rhinoceros. Het is eigenlijk een neushoorn met één hoorn. But even today, our Bibles haven't been fixed. Maar zelfs vandaag de dag is in heel veel Bijbels nog niet goed gemaakt, die vertaling. So it's good to have a little bit of Dus context. het is belangrijk dat we context hebben. Now, I don't know how well this is going to go here, but hopefully... Ik weet niet hoe goed dit overkomt hier, maar ik hoop dat jullie I developed begrijpen. this, obviously, for the United States. Want het is duidelijk dat ik dit heb gemaakt voor mensen in Amerika. For one of us, our core values in the United States Want een van de slechte dingen in de Verenigde Staten... is the right to bear arms. Het recht om wapens te dragen. So, in English, Dus in het Engels, bear can mean different things. dan kan bear, het woordje dragen, verschillende dingen betekenen. It could mean like, a bear. Het kan een beer zijn. But it could mean I have the right to have bare arms. Maar het kan ook zijn, ik heb het recht om gespierde armen te hebben. So which one is correct? Am I animal arms or bare arms? Dus wat is juist? Zijn het de dierenarmen of de mensenarmen? Neither. Geen van beide. Because you can only understand that statement, Want die stelling die kan je alleen maar begrijpen. the right to bear arms, Het recht om wapens te dragen. if you understand American culture. Als je de Amerikaanse cultuur begrijpt. America started Want toen Amerika begon, with a group of people who were being oppressed by a foreign power. toen was er een groep mensen die was onderdrukt door een buitenlandse macht. And so we decided to rebel. En daarom kwamen wij in opstand. We're a bunch of rebels, that's all right. We zijn gewoon een stelletje opstandelingen. And to ensure that we never had taxation without representation, En om ervoor te zorgen dat we niet langer belasting krijgen zonder dat we ook een stem hebben, we wrote in our constitution we have the right to own weapons. hebben we in onze grondwet laten zetten dat we het recht hebben om wapens te hebben. Our right to own weapons is not about being able to hunt. Het recht op wapens heeft niets te maken met dat we mogen jagen. It's not about the police force. Het gaat niet over de politie. It's about putting fear into the government. Maar het gaat erom dat de regering angst voor zijn burgers heeft. The government cannot put us into submission Zodat de overheid ons niet zal onderwerpen. because they're going to have about 40 million rednecks Want dan zullen er ongeveer 40.000 roodnekken, armed to the teeth die echt tot aan de tand gewapend zijn. telling them no way. En die zullen zeggen van dat gaat even niet door. That's the whole point. Daar gaat het om. The government fears the people. De overheid is bang voor het volk. So they have to enact laws that protect the people, not oppress the people. Ze moeten namelijk wetten maken die het volk beschermen. And so that's what it means. When I hear the words, the right to bear arms, Dus als ik hoor het recht om wapens te dragen, that's what I think. dan denk ik er zo over. Because I'm from that culture. Omdat ik uit die cultuur kom. How many of you was that new for? Voor hoeveel van jullie is dat nieuw? A few of you. Why? Because you're not from that culture. En waarom is dat? Want jullie komen niet uit die cultuur. Is it possible that there are things in the Bible Zou het zo kunnen zijn dat er ook in de Bijbel dingen staan that would be understood culturally die we vanuit de culturele context moeten begrijpen? that they didn't need to explain because everyone already knew? Want die hoefden ze daarom werden zo niet uitgelegd, want iedereen wist hoe het zat. It's like Blue Lives Matter. Zoals blauwe levens, die doen het toe. How many of you know what Blue Lives Matter Wie means? van jullie weet wat dat betekent, blauwe levens doen er toe? Only a few. Dat zijn er maar een paar. We've had a big issue in the country We hebben een grote toestand gehad in het land. with a group called Black Lives Matter, En er was een groep die had zwarte levens doen er toe. who say when someone is breaking the law En die zeiden als iemand de wet overtreedt and resisting arrest, en zich verzet tegen een arrestatie and they fight the police, en met de politie gaat vechten and the police end up killing them, en dan gaat de politie ze doden, that the police are wrong. dat de politie dan bij het verkeerde eind heeft.
Even though this is a criminal fighting the police. Ook al is het dan een crimineel die tegen de politie vecht. And so this group is out Blue Lives Matter because our policemen wear blue. En daarom kwam deze groep en die zei de blauwe levens doen naartoe, want de politie draagt blauw. But you have to understand the culture. Maar je moet de cultuur begrijpen. So we're going to now take that and look at the culture in Yeshua's day. En daarom gaan we nu de cultuur in de dagen van Yeshua bekijken. These are some references. You guys can check out the slide later on. Het zijn een aantal bronnen die kunnen jullie later bekijken als jullie de PowerPoint bekijken. Let's start off with the question. Did Yeshua die for our sins? We gaan een vraag stellen. Stierf Yeshua voor onze zonden? Or did he die as a political rebel put to death by the Romans? Of stierf hij als een politieke opstandeling die gedood werd door de Romeinen? Which one? Welke is het? Yes, both. Beide. See, in their society, these are the things that make up society. Economics, morals, dit zijn de dingen waar een maatschappij uit bestaat. politics, De culture, economie, de religion. moreel, politiek, sociaal, cultureel en religieus. In the West, what we do is we put a big wall of separation. In het Westen hebben we een grote scheidingsmuur daartussen gezet. And we say, religion over here, En we zeggen de religie doe aan die kant. don't mix it with politics. Dan moet je niet vermengen met politiek. Our morals don't come from the Bible. Want onze moreel komt niet uit de Bijbel. They come from a group of enlightened individuals. Die komen uit een groep verlichte individuen. Yeah, how's that working for them? Ja, het zal wel. In the Bible, biblical society In de maatschappij van de Bijbel is all of these. zijn deze dingen allemaal aanwezig. There was no separation of church and state Er was geen scheiding tussen staat en kerk in the nation of Israel. in het volk Israël. There was no separation of church and state in Rome. Er was geen scheiding tussen kerk en staat in Rome. Their government was filled with gods. Een overheid, die was, waren heel veel goden juist aanwezig. They worshiped all sorts of gods. That was part of their politics. Ze aanbaden allerlei soorten goden, dat was onderdeel van hun politiek. And in fact, their emperor En in feite was het zo dat hun regeerder, Caesar, was their god. hun god was. So now we got to take and look, where did Paul write his letters? Dus nu gaan we het er dieper op in. Waar schreef Paulus zijn brieven? How many letters did Paul write to Jerusalem? Hoeveel brieven heeft Paulus geschreven aan Jeruzalem? None that we know of. Geen één waarvan wij weten. Where did he write his letters to? Aan wie heeft hij zijn brieven geschreven? Galatia, Aan Galatië, Colossia, en Colosse, Rome. Rome. Where is he writing those to? Aan wie schrijft hij? Places that are under the Roman cities, Aan plaatsen die Romeinse steden zijn. Roman colonies, Die Romeinse koloniën zijn. places where they believe Caesar is God. Plaatsen waar geloofd werd dat Caesar God was. What would have been the problem that they faced? Welke problemen liepen zij tegenaan? See, we oftentimes look at Paul's letters and say, oh, grace versus works. Wij kijken vaak naar de brieven van Paulus en dan zeggen wij, oh, het gaat om genade tegenover werken. And we think that's all he cared about. En we denken dat dat alles was waar hij zich mee bezig hield. But that wasn't the biggest problem facing the new believers. Maar dat was niet het grootste probleem waar nieuwe gelovigen tegenaan liepen. Their biggest problem, I'm going to propose to you, Hun grootste probleem is volgens mij was who is king? wie koning is. Is Caesar king? Is Caesar koning Or is God king through Yeshua? of is God koning door Yeshua? That's the biggest challenge that the Gentiles had to overcome. Dat was de grootste uitdaging waar de heidenen mee moesten leren omgaan. We oftentimes think, oh, Torah was so hard for them. Ze denken heel vaak, oh, de Torah was zo duidelijk voor hen. They've got to give up all the unclean meats. En ze moeten al die onreine vlees, dat moeten ze eruit gooien. How often did they eat meat in the first century? Dus hoe vaak denk je dat ze vlees aten in de eerste eeuw? Did they have it every meal like we do? Zouden ze dat bij elke maaltijd eten, net als wij? Nee hoor. Maybe once a month, Misschien 1 keer per maand, if they were fortunate. als ze rijk waren. And generally, where would they get that meat from? En waar zou dan het vlees vandaan komen? The meat market. Uit de Thank you. vleeshallen. Now, where did the meat market get its meat from? En waar kreeg de vleeshal zijn vlees vandaan?
They got it from the temples. Zij kregen het uit de tempels. You see, if you wanted to sacrifice to your God, you would bring your animal to the temple. Want als je dus wilde offeren aan jouw God, dan bracht je je dier naar de tempel. You'd sacrifice to Zeus or whomever. En dan ging je offeren naar Zeus of wie dan ook. And then that priest who offered the sacrifice would get the meat. En dan zou de priester die dat offer had gebracht, die kreeg het vlees. Now you offered a 300-pound sheep. You think that priest can eat all the meat? En als je dan een schaap van 150 kilo offert, denk je dat dan die priester al dat vlees gaat opeten? No, so he takes that animal and brings it to the meat market. Nee, natuurlijk niet. Hij neemt een deel van het vlees en brengt het And naar he de sells vleeshal en daar verkoopt hij het. And now what does Acts 15 say? En wat staat er dan in Handelingen 15? Don't eat meat sacrificed to idols. Eet geen vlees wat is geofferd aan afgoden. You see the genius in that. Zien jullie hoe geniaal dat is? They didn't say, go out and memorize Leviticus 11 immediately. Hij zei niet, ga gewoon Leviticus 11, gewoon je daaraan houden. They just said, don't buy from the pagans. Nee, ze zeiden, ga niet kopen van de heidenen. How many Jews are out there making pepperoni and ham sandwiches and stuff for the people? Hoeveel Joden denk je dat er zouden zijn die pepperoni en hambroodjes zouden maken voor het volk? None. Geen één. So Acts 15 is saying, eat clean foods. Dus in Handelingen 15 staat wel degelijk eet rein voedsel. By saying, if you want to eat meat, buy it from a Jew. Door te zeggen, als je vlees wil eten, moet je dat kopen van een Jood. You don't need to get your package and read through the 50 ingredients out of which 10% you know what they even mean. Je hoeft niet een pakketje te lezen met de ingrediënten waarvan je van de helft niet eens weet wat het betekent. You don't got to search the internet for all the hidden food additives. Ja, om het internet af te spuren voor alle verborgen toevoegingen aan het vlees. Just buy it from someone who already has done the work for you. Maar je kan het van iemand kopen die het werk al voor je heeft gedaan. Very genius. Echt geniaal. Sabbath. De Sabbat. What a burden. Wat een last. Oh. Don't put me under that law. Oh, ik wil niet onder die wet moeten leven. That is terrible. Het is afschuwelijk. I can't handle the Sabbath. Ik kan echt niet omgaan met de Sabbat. I'd rather work 7 days a week like everyone else. Ik werk liever 7 dagen per week, net als iedereen anders. Do we really even need to argue about that? Moeten we daar echt over discussiëren? There was no Sunday off. Er was niet een vrije zondag. No one kept Sunday. Niemand hield de zondag. They worked 7 days a week. Ze werkten 7 dagen per week. And now Paul comes along and says, hey guys, you guys want to know about my God? En nu zegt Paulus, die komt langs en die zegt, hey, willen jullie iets weten over mijn God? He wants you to have a day off. Hij wil dat jullie 1 dag vrij hebben. Don't put me under that burden. Nee, die last die wil ik niet, alsjeblieft. No law for me, we're law free. Nee, geen wet voor mij, we zitten niet onder de wet. These aren't the problems that they were facing. Dit zijn niet de problemen waar zij mee te maken hadden. These are the problems that we think they're facing because these are the arguments between Jews and Christians hundreds of years later. Dat zijn de dingen waar wij denken dat ze mee te maken hebben, omdat honderden jaren later de discussie tussen christenen en Joden daarover ging. We know from the book of Acts that they were already in the synagogues. Uit Handelingen weten we dat ze in de synagoges kwamen. Paul goes to the synagogues, and who's there beside the Jews? En als ze naar de synagoges gingen, dan waren die natuurlijk van de Joden. The God-fearers. De Godvrezenden. Who were the God-fearers? Have you ever studied that? En wie waren degenen die God vreesden? They're non-Jews. They're people who have not undergone rabbinic circumcision. Dat waren de niet-Joden. Dat waren mensen die niet de rabbijnse besnijdenis hadden ondergaan. Even if they were already circumcised. Misschien waren ze wel besneden. They had to go get another cut. Maar bij de rabbijnen zouden ze dan opnieuw een sneetje moeten krijgen. If they wanted to be considered Jews. Als ze als Jood wilden worden gezien. That's pretty dangerous back then. Dat was best wel gevaarlijk in die tijd. They didn't have nice, anesthesia and antibiotics. En ze hadden toen geen verdoving en antibiotica zoals wij dat hebben. It was a life-threatening procedure. Het was echt een gevaarlijke procedure. And so these people who were not necessarily ready to commit yet. En dus die mensen die nog niet van plan waren om zich toe te wijden. They were being told, no, you're not one of us. You're just a God-fearer. Die zeiden, jij hoort niet bij ons. Je bent gewoon iemand die God vreest. You go sit in the back over there in the corner. Ga maar even achterin in het hoekje zitten. God doesn't really love you as much. Want God houdt niet zoveel van jou als It doesn't matter if you're Cornelius and you're giving alms. Het maakt niet uit of je nou Cornelius heeft en je geeft van alles. And you're living a righteous life. En een rechtvaardig leven leidt. Because you haven't undergone rabbinic conversion. Want je bent niet op de rabbijnse manier bekeerd. God doesn't love you as much. En daarom houdt God niet zoveel van jou.
Can you imagine what Paul's message was to these people? Kun je je voorstellen wat de boodschap van Paulus was aan deze mensen? Saying, this rabbi is not the door, Yeshua's the door. Hij zei, deze rabbijn is niet de deur, nee, dat is Yeshua. You don't need to get man's approval, you just need God's approval. Je hebt niet de goedkeuring van mensen nodig, je hebt de goedkeuring van God nodig. So that was a problem that Paul faces. Dus dat was waar Paulus tegenaan liep. But the bigger one is loyalty. Maar een nog groter probleem was loyaliteit. Because they lived in an honor and shame society. Want ze leefden in een cultuur van eer en schaamte. And if one of your family members decides, I'm going to reject Caesar. En als een van jouw familieleden besluit, ik ga niet langer Caesar volgen. Caesar's not my God. Ik zeg, Caesar is niet mijn God. Zeus is not my God. En ook Zeus niet. I'm going to go worship this other God. En ik ga een andere God aanbidden. That was huge. Dat was echt iets heel groots. Their families would try to shame them into returning back to their original faith. Want hun familie zou dan gaan proberen om hun zo in te schande te maken, zodat ze terug zouden keren naar hun oorspronkelijke geloof. We have stuff like that today. En vandaag de dag hebben we dat ook. How many of you stopped keeping Christmas? Hoeveel van jullie zijn er opgehouden met kerstvieren? How many of you had family members who are very upset about En that? wie van jullie heeft familie die daar erg zich druk over maakt? We can meet 364 other days of the year. 364 andere dagen van het jaar kunnen we met elkaar ontmoeten. But you reject that one day, you've denied Messiah. Maar als je die ene dag niet meer viert, dan heb je de Messias afgewezen. And think about how much they try to get you back. En denk er eens aan hoe ze hun best hebben gedaan om jou er toch weer terug te krijgen. How much pressure they put on you. Hoeveel druk ze op jou hebben gelegd. And we're not even in an honor and shame society. En wij leven nog niet eens in een eer en schaamte cultuur. For them, I mean, that was huge pressure. Dus voor hun was die druk nog veel en veel groter. This is kind of interesting, you'll like this. They actually called them atheists. Ze noemden ze eigenlijk atheïsten. Because they denied the gods. Want ze wezen de goden af. And said there was only one God. En ze zeiden dat er maar één God was. So that's what the original atheists were. The Jews were the original atheists. Dus dat waren eigenlijk de oorspronkelijke atheïsten. De So Joden. maybe you're a Jew. Misschien ben je wel een Jood. This is the map of the Roman Empire. Dit is een kaart van het Romeinse Rijk. This is something that's very important. En dit is erg belangrijk. Because you notice that Judea is only this little place over here. Want je ziet dat Judea eigenlijk maar een heel klein plaatsje is. Only 2 million of the Jews lived in these two countries. Er wonen maar 2 miljoen Joden ongeveer in die twee landjes. Which, by the way, that's 2 countries. Want eigenlijk zijn er 2 landen. You got Judea Je hebt Judea and Galilee. en Galilea. Was Yeshua a Jew? Was Yeshua een Jood? No. Nee. Yeshua was a Galilean. Nee, Yeshua was een Galileër. Go check your Bibles. He's Ga a maar in de Bijbel Galilean. nakijken. He was from Galilee because that's where he grew up. Hij kwam uit Galilea, want daar groeide hij op. And so when you see the Jews came to Yeshua, En als je dan ziet dat Joden tot Yeshua komen, they're talking about people who lived in Judea. dan hebben ze het over mensen die in Judea woonden. Now, if Yeshua had gone to Rome, which we know he didn't, Als Yeshua naar Rome zou zijn gegaan, en we weten dat hij dat niet heeft gedaan, he would not have been a Galilean. dan zou hij geen Galileër zijn He'd geweest. be a Jew. Want dan zou hij Jood worden genoemd. You get that? Snappen jullie het? They do that in Israel today too. Dat doen ze vandaag de dag ook in Israël. You go to Israel today, Als je vandaag naar Israël gaat, a Jew dan is een Jood. is someone who is part of the religion of Judaism. Dan is een Jood iemand die onderdeel uitmaakt van het Jodendom, het geloof Jodendom. Only about 30% of the Israelis in Israel are Jews. Dus ongeveer 30% van de mensen in Israël is Jood. And my source is Rico on this. En Rico die heeft mij dat He geleerd. said about 40% of the non-Jews En ongeveer 40% van de niet-Joden, actually believe in the God of Israel and try to follow his commandments. die geloven in de God van Israël en die proberen om zijn geboden te doen. But they don't follow the religion of Judaism, Maar omdat ze niet de religie van het Jodendom aanhangen, so they're not Jews. zijn ze geen Joden. They're Israelis. Ze zijn Israëli's. Now you take that same Israeli, En als je dan kijkt naar die Israëli, you put him on a plane and fly him here to this room, en als je hem dan op een vliegtuig zet en dat we hem hier naartoe laten komen, he's not an Israeli, he's a Jew. dan vinden wij hem geen Israëli, maar een Jood. You see how that works? Zie je hoe het werkt?
So when we read the New Testament, that's how we need to understand what's going on. Als we het Nieuwe Testament lezen, moeten we dat dus begrijpen. Because in the Gospels, they're all in this little piece of land here. Want in de evangeliën, die spelen zich af in dit kleine stukje land. And so they differentiate between Galileans and Jews. Dus er is een onderscheid tussen Galileërs en Joden. Even though outside they're all Jews. Ook al zijn ze voor de buitenwereld allemaal Joden. So we talked a little bit about sacrifice yesterday. We hebben het gisteren een beetje gehad over offers. And I grew up thinking En ik ben opgegroeid met de gedachte that prior to Jesus, dat de gebed aan Jezus, if you wanted your sins forgiven, you had to bring an animal sacrifice. dat als je je zonde vergeven wilde hebben, dan moest je een dierenoffer brengen. How many of you have believed that? Hoeveel van jullie zijn daar ook mee opgegroeid? Okay, a few of you. Slechts maar weinig. Here's the problem. Hier is het probleem. Let's say that you lived in the Galilee. Laten we zeggen dat jij in Galilea woonde. How long would it take you to go from the Galilee to Jerusalem? Hoe lang zou je ervoor nodig hebben om te reizen van Galilea naar Jeruzalem? 3 to 4 days. Ongeveer 4 dagen. So 3 to 4 days there, 3 to 4 days back. 24? Yeah, they didn't have cars. They didn't have trains. They Ongeveer had to walk. 24 dagen heen en 24 dagen terug. How? Oh, yeah. Sorry. 7 dagen. So 7 days round trip. That's what I had originally put on there. 7 days round trip. How many 7 of dagen you, op en neer. every time you commit a sin, you've got 7 days Dus to take off of work elke keer als je een zonde had begaan, dan had je 7 dagen nodig om and go goed te maken, sacrifice. om een offer te brengen. We could maybe we could work this out. Misschien kunnen we dat wel uitleggen. We just kind of lump all our sins into our vacation time. We doen gewoon een verzoening voor al onze zonden tijdens onze vakantie. That way we can work this out En well. dan komen we daar wel uit. But only 2 million Jews lived in the land. Maar er waren maar 2 miljoen Joden die in het land leefden. 5 million lived outside the land. 5 miljoen leefden buiten het land. They lived in Rome and Galatia, Zij leefden in Babylon. Rome en in Galatië, in Babylon, Alexandria, Egypt. in Alexandrië en Egypte. So Antioch isn't that far. Dus Antiochië is helemaal niet zo ver. That would take 3 weeks. Dat is ongeveer een reis van 3 weken. 3 weeks there, 3 weeks back. How many of you have 6 weeks to take off of work every time you sin? Dus 3 weken op en neer. Dus heb je 6 weken nodig elke keer als je zondigt. And if that's not enough, a lot of them lived in Babylon, off to the side here. En als dat nog niet genoeg is, ook heel veel van hen leefden in Babylon. Dat is daar rechts. We know from Josephus it took them a 4-month journey just to go from Babylon to Jerusalem. We weten van Josephus dat er 4 maanden nodig was om die reis te ondernemen. And they had to travel in groups of over 10,000 people En dan reisden ze met groepen van meer dan 10.000 mensen. just for protection on the road. Zodat ze op de weg beschermd waren. How many of you have 8 months to take off every time you sin? Wie van jullie heeft 8 maanden de tijd elke keer als je zondigt? None of us. Dat heeft niemand. Unless you're retired. I guess once you retire you can sin, right? Als je pensioen hebt, dan kan je dus beginnen met zondigen. They clearly understood Ze begrepen duidelijk that if you live outside of Jerusalem, dat als je buiten Jeruzalem woonde, outside of Israel, buiten Israël, and you committed a sin, en een zonde beging, there's a different way of taking care of the issue. dan zijn er verschillende manieren hoe je daarmee om moet gaan. Repentance, Berouw, making amends. dat je iets geeft. But there was one way that they still could receive forgiveness through the sacrificial system. Maar er was ook een manier dat ze door het offersysteem vergeving konden krijgen. Yom Kippur. Op Yom Kippur. It's for the nation, Want dan is het voor het volk. right? And so it was very important for them that Yom Kippur was officiated in the temple every year. Dus het was ook heel belangrijk voor hun dat Yom Kippur elke keer in de tempel werd gedaan. That's why the book of Hebrews is focused on Yom Kippur. En daarom gaat het boek Hebreeën dieper in op Yom Kippur. Because they're worried there's two scenarios, because it was written around 70 AD. Er zijn 2 scenario's. Het is geschreven rond 70 na Christus. Either the temple was in corruption and was about to be destroyed, Dus we weten niet zeker of de tempel er nog was, maar corrupt, of dat hij al vernietigd was. or it had already been destroyed, and they're dealing with how do we receive atonement En ze waren dus ermee bezig van hoe krijgen wij verzoening without Yom Kippur. zonder Yom Kippur. So read Hebrews in that context. En als je Hebreeën in die context eens gaat lezen,
That's a whole different study in itself. Dan is het een studie op zich. See, I steal terms from Rico. Ik steel soms woorden van Rico. All right, another thing. I'm not sure how the wealth distribution is here. Ik weet niet zeker hoe de rijkdom in dit land is verdeeld. The United States, this is kind of our wealth distribution. Maar in de Verenigde Staten ziet de verdeling er ongeveer zo The uit. top 1% owns 36% of the wealth. 1% van de bevolking die heeft een heel groot deel van de weelde. Which is not a good thing. En dat is niet goed. But it's way better than the top 3%. Maar het is veel beter dan de top 3%. Owning 95% Die 95% bezat in het Romeinse Rijk. of the wealth. Only a few people owned land. Er waren maar een paar mensen die een stukje land hadden. Almost everyone was dirt poor. Bijna iedereen was gewoon ondergeschikte. And we don't even have the concept of how poor they were in our Western cultures. En we hebben geen idee hoe arm ze waren in onze westerse cultuur. Our poorest people live like kings. De mensen die bij ons het armste zijn, die leven als koningen vergeleken daarmee. And not only that, En dat niet alleen. but 40% of them were slaves. 40% van hen was slaaf. Slaves had no rights. Slaven hadden geen enkel recht. If your master woke up one morning and decided, I don't like you, Als je meester op een dag opstond en besloot, ik vind jou niet meer leuk. he could go take you out the back door and crucify you. Dan zou hij zeggen, je gaat maar via de achterdeur en ik ga je kruisigen. You lived in constant fear Het was voortdurend, had je angst. of what your master could do to you. Wat je meester jou zou aandoen. You had no rights. Want je had geen enkel recht. And my computer's possessed again. Dus zijn computer is weer een beetje bezeten. That's all right. Okay, so we're starting to get a little bit of a background, hopefully, of what's going on in the first century world. Dus ik probeer hier een beetje een achtergrond te schetsen hoe de wereld van de eerste eeuw er ongeveer uitzag. Let's go back and focus on Caesar. Who is Caesar? We gaan even terug naar Caesar. Wie was Caesar? The most famous one that we probably know of is Julius. De beroemdste Caesar die we kennen was Julius. Et tu, Brute! See it all in the movies. Latijnse termen. So after Julius Caesar dies, after he's murdered, Nadat Julius Caesar is vermoord, the Roman Empire collapses into a civil war. dan komt er een burgeroorlog in het Romeinse Rijk. And there's 4 factions. En er zijn 4 partijen. And eventually the faction that wins out is led by Octavian. En de partij die het wint, die wordt geleid door Octavianus. Octavian is the adopted son of Caesar. Octavianus is de aangenomen zoon van Caesar. And after he wins the battle, En nadat hij de oorlog heeft gewonnen, his name gets changed. krijgt hij een andere naam. They give him an honorific name. Ze geven hem een eervolle naam. They call him Augustus, Ze noemen hem Augustus. which means the great or venerable. Dat betekent de grote, de verheerlijkte. And he rules for about 40 years. En hij regeert ongeveer 40 jaar. And remember, he dies just after Yeshua is born. En hij sterft vlak nadat Yeshua is geboren. So this is very important for understanding the world Het is heel belangrijk om dat te weten, om die wereld daar te begrijpen. that Yeshua lived in. Waarin Yeshua leefde. Now Caesar, he wasn't stupid. Caesar was niet dom. He knew what had happened to his father. Hij wist wat er met zijn vader was gebeurd. And so he was going to make sure that that didn't happen again. Dus hij wilde ervoor zorgen dat dat niet weer zou gebeuren. He's going to create a way of controlling the empire. Hij gaat een manier bedenken hoe hij het rijk kan controleren. And so he becomes the very first, maybe not the very first, but one of the very best propagandists in history. Dus hij wordt een van de beste propagandisten in de geschiedenis. He's later succeeded by these other ones, but those aren't important. En hij wordt later opgevolgd door andere onbelangrijke mensen. He was very smart. He had propaganda throughout the empire. Hij was heel slim, hij was heel veel met propaganda bezig door het Rijk. Think about how when we drive and we see billboards everywhere. Weet je, als je nu rondrijdt, zie je overal van die billboards. And you know, you're at the train station and you see the Baywatch poster. En als je op het treinstation komt, dan zie je zo'n Baywatch poster. That one kind of surprised me. That movie's not doing so well in the U.S. In de US niet zoveel anders. I saw that everywhere when I got here. Want ik heb het hier overal gezien. This sort of an inscription was all over the place. This is just one example of one of the inscriptions that we have. Dit is een soort inscriptie, maar dat soort inscripties kwamen overal daarvoor. So if you could please read this. Ik ga het voorlezen. Evangelie, evangelion had politieke bijbetekenis, in het bijzonder wanneer het werd gebruikt in de propaganda van leiders die hun bestuur als legitiem en goed nieuws voor de wereld zagen.
De hoge priester Apollonius van Menophilis Azanitis had een mening over de Grieken in Azië. Omdat Providence, die alle dingen heeft bevolen en diep betrokken is bij onze levens, de meest juiste orde heeft ingesteld door ons Augustus te geven, die ze vele goede eigenschappen heeft meegegeven, zodat hij de mensheid veel voorspoed zou brengen en hem als een redder zo ter stuurde, zowel voor ons als voor onze nakomelingen. En hij de oorlog zou eindigen en voor alle zaken zou zorgen. En omdat hij, Caesar, door zijn verschijning, Epiphaneen, onze verwachtingen zelfs overtrof, alle voorgaande weldoeners overtreffend en ons nageslacht geen enkele hoop achterliet om nog maar iets beter te doen dan hij had gedaan. En omdat de verjaardag van de god Augustus het begin was van het goede nieuws voor de wereld dat door hem was gekomen. Griekse termen, werd dit in Smyrna in Azië besloten. Dat is de Brina-inscriptie. You ever heard of that before? Wie heeft daar wel eens eerder van gehoord? Did you notice some of those words? Zijn een aantal van de woorden je opgevallen? Some of that language. Een taalgebruik. Can you imagine living in a world where this is what you know? Stel je voor dat je in een wereld leeft waar je deze kennis krijgt. This is your CNN or Fox News or whatever. Ja, dit is je CNN of RTL of wat voor nieuws je ook kijkt. This is what you saw all the time. Dit is wat je altijd te zien krijgt. Caesar is the savior of the world. Caesar is de redder van de wereld. He appeared, Epiphany. Hij verscheen, Epifanie. And you notice that, let's see, the birthday. En er werd ook iets gezegd over zijn verjaardag. Caesar's birthday was celebrated as Evangelion. De verjaardag van Caesar werd gevierd als evangelie. The gospel. Het evangelie, het goede nieuws. Caesar's birthday was good news for the world. De verjaardag van Caesar, de geboortedag, was goed nieuws voor de wereld. And now, these people who've grown up believing that Caesar's birth was good news for the world. En nu hebben we dus mensen die zijn opgegroeid met de gedachte dat de geboortedag van Caesar goed nieuws voor de wereld was. Are being told, no. Die krijgen nu te horen, nee hoor, dat is niet meer zo. It's Yeshua's birth. Het is de geboorte van Yeshua. That is good news for the world. Die is goed nieuws voor de wereld. They're subverting Caesar's power. De macht van Caesar wordt daarmee minder gemaakt. Not through rising up and killing him. Niet door op te staan en hem te vermoorden. Because if you killed Caesar, what would happen? Want als je Caesar zou vermoorden, wat zou er dan met je gebeuren? Someone else would take his place. Dan zou iemand anders zijn plaats overnemen. It's like what we did after 9/11 in the U.S. En net als wat we in Amerika na 11 september hebben gedaan. We finally tracked down and killed Bin Laden. Eindelijk hebben we Bin Laden kunnen doden. Did that solve anything? Maar is daarmee iets opgelost? No. Nee. Because we do not battle with flesh and blood. Want we hebben niet te strijden tegen vlees en bloed. We battle with principalities and powers. Maar tegen overheden en machten. Or let me put that in better terms of today. Alleen dat zijn andere omstandigheden vandaag de dag. We battle with cultures and ideologies. We hebben nu te maken met culturen en ideologieën. We battle with We mindsets. hebben te maken met de manier van denken. We're fighting people over how the way the world is supposed to run. We strijden met mensen over hoe de wereld eruit moet zien. And right now we're in a huge culture war in the world today. En nu op dit moment is er een grote cultuuroorlog gaande op de wereld. Is the world run through Western civilization? En want aan de ene kant heb je de wereld die door de westerse maatschappij wordt geleid. Or is it run through Sharia law? Of wordt het geleid door de sharia-wetten. We're living out a battle. We leven in een strijdveld. Like this. Net zoals het hier was. But it's something that bombs aren't going to solve. Bombs and bullets will not solve the problem. Maar met de bommen en zo wordt het probleem niet opgelost. We can see that. Dat zien we gebeuren. We took over, the U.S. took over Afghanistan and Iraq. What did it change? De Verenigde Staten heeft Afghanistan en Irak overgenomen. Wat is daar veranderd? Nothing. Niets. Because that's not how you defeat things. Want zo versla je dingen niet. The Gospels are showing us how you defeat them. In de evangelie wordt getoond hoe je ze moet verslaan. You teach them who the true Savior is. Je moet ze leren wie de ware redder is. Teach them who the true God is. Leer ze wie de ware God is. Whose birthday is the true gospel to the world. En wiens geboortedag het ware evangelie, het goede nieuws voor de wereld is. Now it's interesting because this is what's called imperial cult. Het is interessant, want dit wordt een empirische cultus genoemd.
Very important word, imperial cult. Dat is een heel belangrijk woord. Het heeft te maken met dat de keizer een cultus heeft. We have a country today in the world that still operates under imperial cult. Er is ook een ander land in de wereld wat nog steeds met zo'n keizerlijke cultus te maken heeft. North Korea. Noord-Korea is daar een voorbeeld van. They believe that little dude is a god. Zij geloven dat dat kleine mannetje dat hij een god is. Have you ever saw that video of the imposter? Wie van jullie heeft de video wel eens gezien van de tegenhouder? There's a guy who looks like Kim Jong-un. Er is een mannetje die lijkt op Kim Jong-un. And he dress up like he does on TV. En hij ziet er net zo uit qua kleding als hij op And then TV. they have recordings of him like going through malls, riding on escalators and stuff, just, you know, En doing dan his gaat little hij stance. door winkels en liften en dan staat hij echt zo net als die Kim Jong-un. It's pretty funny. You should, you know, Het is een heel grappig filmpje, het is leuk om even op te zoeken. I'm surprised the guy hasn't got shot yet, though. Ik verbaas me echt over dat die man nog niet is gedood daarvoor. But in North Korea, they literally believe that he's a god. Maar in Noord-Korea geloven ze letterlijk dat hij een god is. They control the media over there. De media is helemaal onder de invloed They daarvan. don't have access to the internet. Ze hebben geen internettoegang. They don't have access to television stations from around the En world. ze hebben geen televisiestations van over de hele wereld, kunnen ze daar niet kijken. One of the things is kind of interesting from his biography, from his official biography. Het is heel interessant, in zijn officiële biografie staat Kim Jong-il was born atop a sacred mountain, dat Kim Jong-un bovenop een heilige berg werd geboren. and they saw a new star created, En dat ze zagen dat er een nieuwe ster werd geschapen. and winter turned to spring immediately. En dat onmiddellijk de winter veranderde in de lente. This is what they're teaching them over there. Dat leren ze daar. They also do not believe that Kim Jong-il, or Un, Ze geloven ook niet dat Kim Jong-un, they don't believe he uses the bathroom. dat hij de badkamer nodig heeft. No joke. Dat is echt geen grapje. He's got such a perfect body that he uses every single piece of the food that he eats. Hij is zo perfect gemaakt dat elk stukje voedsel wat hij inneemt, dat het in zijn lichaam wordt verwerkt. These are the crazy, I mean, we think that's crazy. Wij vinden dat echt belachelijk. It's lunacy. Het is echt gestoord. But that's literally what they're being taught. That's how they're being educated. Maar echt letterlijk, dat wordt hun geleerd, dat wordt hun onderwezen. And we think that's crazy. En wij denken dat dat belachelijk is. But then our children are being taught that we came from a chemical soup that got hit by lightning. Maar vervolgens wordt er aan onze kinderen geleerd dat wij zijn voortgekomen uit chemische soep die door de bliksem werd geraakt. And you know, life just came out of nowhere. Het leven is zomaar ontstaan. In the beginning there was nothing and nothing exploded. In het begin was er niets en dat ontplofte. And now here you are. En hier zijn we dan. And it's sad because ultimately what is that teaching your children? Het is heel triest, want wat leren je kinderen daar eigenlijk mee? That's teaching your children you came from nothing Het leert je kinderen dat ze voortkwamen uit niets and that you're becoming gods. en dat ze goden werden. That's not what the Bible teaches. En dat is niet wat de Bijbel onderwijst. The Bible teaches you came from God De Bijbel onderwijst dat je uit God bent gekomen and you need to return to God. en dat je terug moet keren naar God. So Augustus Caesar, he was known as Divius Filius. Dus Augustus Caesar, die werd gekend als... And I'm not good at Latin, but that's my best pronunciation of it. Dat So. was een Latijnse term waar hij bekend om stond. You gotta deal with it. I got the microphone, you don't. Gelukkig heb ik de microfoon, jullie niet. That means son of God. Dat betekent zoon van God. Augustus Caesar was called the son of God. En Caesar Augustus werd de zoon van God genoemd. This is a historical fact. Dit is een historisch feit. They deified Julius Caesar after he died, Ze hadden Julius Caesar na zijn dood vergoddelijkt. and Caesar was the son of God. En Caesar was dus de zoon van God. Now think about what the Gospels record at the cross. Denk even na wat er in de evangeliën staat over het kruis. There's a Roman soldier there, Daar is een Romeinse soldaat. and he's probably even got a coin just like this in his pocket that says, Julius Caesar, son of God. En misschien heeft hij een muntje in zijn zak, zoals wat hij hier zien. Julius Caesar, zoon van God, of de God. And he sees what happens there on the cross, En dan ziet hij wat er op het kruis gebeurt. and he says, truly this man was the son of God. En dan zegt hij waarlijk, deze man was de zoon van God. We missed that. Nee, He hebben just dat niet said, Caesar was defeated right there. Hij zei, Caesar is daar verslagen. Caesar lost his power over his first soldier at the cross.
Bij het kruis heeft Caesar de macht over de eerste soldaat verloren. And he's been losing power ever since then. En sinds die tijd is hij steeds meer kracht kwijtgeraakt. We also know justice. We weten ook van Justitia. Justice was a god of the Romans. Justitia was een godin van de Romeinen. And supposedly, Caesar was the one who established justice. En waarschijnlijk was Caesar degene die Justitia had gevestigd. I realize that in Greek, the word for justice is dikaiosine. In het Grieks is het woord voor Justitia dikaiosine. And at least in English, we translate that same word either justice. En in Engels vertalen we dat woord met recht. Justification. Met rechtvaardiging. Righteousness. Of met gerechtigheid. We translate those words differently, but they're the same word. We vertalen die woorden op verschillende manieren, maar het is steeds hetzelfde woord. And that's supposedly what Caesar established. En dat is waarschijnlijk wat Caesar heeft gevestigd. Think about what Paul says in Romans 3. En denk dan even aan wat Paulus zegt in Romeinen 3. About God's justice. Over het recht van God. And about justification. That is not through Caesar. En over rechtvaardiging die niet door Caesar is. It's through Yeshua. Maar door Yeshua. Now you might ask, well, why doesn't he just come out and say this about Caesar? Dus je vraagt je misschien af, waarom zeg je al deze dingen over Caesar? Why not? Waarom niet? Because his letter would have never made it to Rome. If you're going to be writing against the Roman emperor, als je iets schrijft tegen de Romeinse keizer, you can't say stuff about him bad. Dan kun je niet slecht over hem spreken. You've got to put it into what appears to be religious terms. Dan moet je het in religieuze termen verpakken. Same thing in North Korea. If you want to subvert Kim Jong-un, dat geldt dus ook in Noord-Korea. Als je iets negatiefs wil zeggen over Kim Jong-un, you can't come out criticizing him. Dan kun je niet kritiek op hem gaan leveren. You got to start changing the minds of the people. Maar je moet proberen om het gedachtegang van de mensen te veranderen. Very subtly. Heel subtiel. Because remember, the gospel was not supposed to stay in Judea. Het was niet de bedoeling dat het evangelie in Judea bleef. It was supposed to start in Jerusalem. Het was de bedoeling dat het zou beginnen in Jeruzalem. And flow out to all nations. En dan verspreid worden over alle volken. That's why the gospel, we don't have the gospel in Hebrew. Daarom is het evangelie ook niet in het Hebreeuws. Because no one outside of Judea read Hebrew. Omdat niemand buiten Judea Hebreeuws las. If you want to tell the people the good news of Yeshua, als je aan de mensen het goede nieuws over Yeshua wil vertellen, you got to put it in their language, right? Dan moet je het in hun eigen taal brengen. So like if Yeshua came down to this room, what language would he speak? Dus als Yeshua in deze ruimte zou komen, welke taal zou hij dan spreken? He'd speak Dutch, because most of you guys speak Dutch. Dan zou hij Nederlands spreken, omdat de meesten van ons Nederlands spreken. He wouldn't speak Hebrew, because everyone in here would be like. Hij zou geen Hebreeuws spreken, want iedereen zou hem dan aankijken van. Well, I have a few people going, oh, I kind of get that. En een aantal mensen zou zeggen, oh, ik snap het wel ongeveer. So it's very important to put it in the language, in the culture that they are in. Dus het is heel belangrijk om het in de cultuur te brengen waarin zij waren. Otherwise, no one would understand it. Anders zou niemand het begrijpen. Can you imagine if Moses would have written laws about speed limits? Wil jij je voorstellen dat Mozes wetten had gegeven over snelheidslimieten? He said, God, thus saith God, thou shalt not exceed 70 miles an hour on the freeway. En zo zegt God, je mag niet harder dan 120 rijden op de snelweg. His people said, all right, he's getting senile, we got to take him out back. Dan zeggen de mensen, Joshua, come on. We moeten hem terughalen. You're up, Joshua. Kom Joshua, jij bent nu aan de beurt. Got to put it in the language. Je moet het in de taal zien. Caesar was huge into globalization. Caesar was heel goed in globalisering. Kind of interesting that we see that popping up now. Het is heel interessant dat we dat nu ook zien gebeuren. One of the descriptions said, the accomplishments of the divine... Yeah, go and read that. Een van de inscripties zegt, de prestaties van de goddelijke Augustus, waardoor hij de wereld onderwierp aan het Romeinse volk. Hij liet de grenzen van het rijk overeenkomen met de grenzen van de wereld. He subjugated the people of the world. Hij heeft de mensen van de wereld onderworpen. And then John says, for God so loved the world. En dan zegt Johannes, want al zo lief had God de wereld. That he sent his son to be subjugated. Dat hij zijn zoon stuurde om te worden onderworpen. You see the difference there? Zie je het verschil? Caesar the dictator. Caesar de dictator. The God of Israel as the loving God. En de God van Israël als de liefhebbende God. Who takes over the world by giving his son. Die de wereld overneemt door zijn zoon te geven. Not by enslaving the people. Niet door de mensen te onderdrukken.
We also know that Caesar was declared Kurios. We weten ook dat Caesar Kurios werd genoemd. That is the word that's translated as Lord. En dat woord wordt vertaald als Heer. Remember, Yeshua is over and over called Lord. Ja, want Yeshua wordt steeds Heer genoemd. And when you get to Philippians chapter 2, En als je Filippenzen 2 leest, verse 11 through 5, verse 5 through 11. van 5 tot 11. At the end of it says, so that every tongue will declare Yeshua as Kurios. Dan staat er aan het eind, zodat elke tong zal verklaren dat Yeshua Heer is, Kurios. In that time, In die tijd, in Philippi, in Filippi, the people were required on pain of death kregen de mensen de dood to declare Caesar as their Kurios. om Caesar als een Kurios uit te roepen. They had to make public declaration that Caesar was their Ze Lord. moesten in het openbaar verklaren dat Caesar de Kurios was, de Heer. Paul's saying, no, Yeshua will be declared Lord. En dan zegt Paulus, nee, Yeshua zal worden By verklaard Heer te zijn. every tongue, Door iedere tong. including Caesar and his family. Ook Caesar en zijn familie. All right, so continuing on with what we're talking about. We gaan weer verder met wat we net hebben onderwezen. Can you start to see how this is an important aspect to the Gospels? Snappen jullie nu waarom dit belangrijk is in het evangelie? It's good that we see the broader picture. Het is heel belangrijk dat we het bredere plaatje zien. There's a lot of different things going on in the New Testament. Want er zijn heel veel dingen aan de hand in de tijd van het Nieuwe Testament. And if we really want to understand it, En als we dat willen begrijpen, we've got to try to get the whole picture. dan moeten we het hele plaatje proberen te begrijpen. Paul is trying to subvert the Roman Empire Paulus wil het Romeinse Rijk onderwerpen. because Yeshua's kingdom is supposed to spread throughout the entire Omdat earth. het koninkrijk van Yeshua moet worden verspreid over de hele wereld. That's what Yeshua came to do, is to spread the kingdom of God. Daarom is Yeshua gekomen om het koninkrijk van God te verspreiden. But we've got to go back and look at the way that he spread the kingdom. Maar we moeten gaan kijken naar de manier waarop hij het koninkrijk heeft verspreid. The way that Paul spread the kingdom. De manier waarop Paulus het koninkrijk heeft verspreid. Because the problem was, Want het probleem was namelijk, eventually Christianity overcame the Roman Empire. het christendom heeft het Romeinse Rijk overwonnen. But the Caesar was very smart. Maar Caesar was heel slim. He became part of Christianity Hij werd onderdeel van het christendom. and set himself at the top En hij werd zelf daar het hoofd van. and started subverting what the message of the gospel actually was. En hij begon de boodschap van het evangelie een beetje te verdraaien. Rather than taking over the world through teaching people a better way to live, In plaats van dat de wereld werd onderwezen hoe ze op een betere manier konden leven, he put the cross on a weapon of war, stopte hij het kruis op een oorlogswapen, on a shield, op een schild, and went about doing things the way the Romans always did. en ging de dingen doen op de manier die de Romeinen gewend waren. Dominion through conquering. Dus overheersing door verslaan. That's not the way that Yeshua taught, though. En dat is niet de manier die Yeshua heeft onderwezen. Remember, he said, the rulers of this world, Want hij zei namelijk, de heersers van deze wereld, they have their power by lording it over others. die hebben hun macht gekregen door te overheersen over anderen. We're going to do it a different way. Maar wij gaan het anders doen. We're going to do it through serving others. Wij gaan het doen door elkaar te dienen. If you want to be great, become the least. Als je groot wilt zijn, word dan de minste. Become a servant. Word een dienstknecht. That's not how the Roman Catholic Church in the early days tried to take over the world. En dat is niet de manier waarop de Rooms-Katholieke Kerk in de eerste eeuw de wereld heeft geprobeerd in te nemen. Theirs was through conquests, through crusades. Ze hebben dat geprobeerd door overwinningen en door kruistochten. Not the way that Yeshua taught. Dat is niet de manier die Yeshua heeft geleerd. So all this propaganda about Caesar was everywhere. Dus al die propaganda rond Caesar was overal aanwezig. It was his way of controlling people. Het was zijn manier om de mensen te controleren. Because if you believe Caesar is God, Want als je gelooft dat Caesar God is, you're not going to attack your God, are you? dan ga je toch niet je God aanvallen? We're not going to go to war with God. We gaan namelijk geen oorlog voeren met God. And so in the peaceful regions, Dus in de regio's waar het vrede was, Caesar controls them through emperor worship.
Daar heeft Caesar ze onder de duim door de aanbidding van de keizer. He didn't have to have soldiers in these regions. Het was niet nodig dat er in die regio soldaten waren. No one would rebel against him. Want niemand zou tegen hem in opstand komen. But there were other regions, Maar er zijn nog andere regio's. like Judea. Zoals Judea. They were kind of famous. Het was een berucht gebied. They had a lot of messiahs. Dus het waren heel veel messiassen. Every couple of years, some Jewish person En echt om de paar jaar was er een Joodse iemand would declare himself the Messiah, die zichzelf uitriep tot Messias. gather an army, En die een leger verzamelde and attack some Romans. en een aantal Romeinen aanviel. Well before Yeshua. En dat was vlak voor Yeshua ook het geval. Yeshua wasn't the first person declared the Messiah. Yeshua was niet de eerste persoon die de Messias werd genoemd. He wasn't the last. En ook niet de laatste. Right? We know about Simon Bar Kokhba. We weten bijvoorbeeld over Simon Bar Kokhba. There was many people like Bar Kokhba. En er waren heel veel mensen zoals Bar Kokhba. And so, think about this. Dus denk hier even over na. When the Romans hear about a new Messiah, Als de Romeinen horen over een nieuwe Messias, do you think they care? denk je dat het er nou wat uitmaakt? Yeah. Ja, echt wel. I guarantee you, Pilate, as soon as he hears about this Yeshua, the Messiah, Dus ik garandeer je dat zodra Pilatus hoorde over deze Yeshua, de Messias, he's getting nervous. dat hij zenuwachtig werd. Because he was put in power Want hij had de macht after his predecessor failed to control rebellions. nadat zijn voorganger het niet was gelukt om de opstandeling onder de duim te krijgen. So don't let anyone fool you. Dus laat niemand je iets wijsmaken. Pilate wanted Yeshua to die. Pilatus die wilde echt dat Yeshua zou sterven. We've just got to understand honor and shame culture. We moeten de eer- en schaamtecultuur begrijpen. The things that he says that makes it sound like he's innocent, De dingen die hij zegt, waardoor het lijkt alsof hij onschuldig is, those are ways that he's trying to make himself look good. dat zijn manieren waarop hij zichzelf beter uit de verf wil laten komen. Because who are the ones who are demanding Yeshua's death? Want wie zijn het die de dood van Yeshua eisen? The high priest, Dat zijn de hoge priesters. Caiaphas. Caiaphas. Who put Caiaphas in power? En wie heeft Caiaphas in het zadel geholpen? Pilate did. Dat heeft Pilatus gedaan. The Romans chose who the high priest was. It wasn't up to the Jews. De Romeinen kozen uit wie hoge priester was. Dat was niet aan de Joden. And the Romans held the high priest garments. En de Joden, of de Romeinen, hadden de kleding van de hoge priester. They only gave them to the Jews on Yom Kippur. En dat gaven ze alleen op Yom Kippur aan de Joden. So the fact that Caiaphas wants Yeshua to die Dus het feit dat Caiaphas wilde dat Yeshua stierf, means that what? betekent wat? Pilate wanted him to die. Dat Pilatus wilde dat hij He's dood just ging. playing a game for you. Hij speelt gewoon een spelletje. And everyone in the first century would have immediately read that, understood that. En iedereen in de eerste eeuw die begreep onmiddellijk wat er daar gebeurde. It's like in the United States. Net als in de Verenigde Staten. When Hillary was up there, saying, oh, the Russians, the Russians, the Russians. Toen Hillary zei, alle Russen, alle Russen. Living in the United States, we know Omdat wij in de Verenigde Staten leven, weten wij that Hillary is actually the one who's working with the Russians. dat Hillary eigenlijk degene is die met de Russen samenwerkt. She's the one who was selling them nuclear materials. Zij is degene die hun nucleaire materiaal verschaft. So we see right through that. En wij kijken daar meteen doorheen. Because we live there and we see these things. Omdat wij daar wonen en die dingen zien. In the first century, they would have seen right through what is seeming to go on in the Gospels. Maar in de eerste eeuw keken ze daar meteen doorheen wat er in de evangelie aan de hand was. So in the region of Judea, where they did not worship Caesar as God, Dus in de regio Judea, waar Caesar niet als God werd aanbeden, Caesar had to use another means of control, moest Caesar op een andere manier controle uitoefenen. the cross. Het kruis. The cross represented the unstoppable power of Caesar. Het kruis was symbool voor de die niet tegen te houden macht van Caesar. Yeshua wasn't the only one to ever be crucified, right? We know that, hopefully. Yeshua was niet de enige die gekruisigd werd, dat weten we hopelijk. We've got a history of people being crucified. Er zijn heel veel verhalen over mensen die gekruisigd werden. The Judean king Alexander Janus, De Judese koning Alexandrianus. after a war between the Sadducees and the Pharisees, Na een oorlog tussen de Farizeeën en de Sadduceeën he crucified about 800
Pharisees. Heeft hij ongeveer 800 fariseeën laten kruisigen. And as they're hanging on the cross, En toen ze aan het kruis hingen, he has their families brought before them, their wives and their children, toen liet hij hun familie bij ze komen, hun vrouwen en hun kinderen, and has their throats cut en liet hun keels doorsnijden. while they're hanging there on a cross, powerless to stop that. Terwijl ze daar machteloos aan het kruis hingen en dat niet tegen konden houden. Now can you see why there's such an animosity between the Sadducees and the Pharisees? Zie je nu waarom er zoveel vijandigheid is tussen de fariseeën en de That was within Sadduceeën? 100 years what was going on. Dat was binnen een periode van 100 jaar gebeurd. So they knew about crucifixion. Dus ze waren wel bekend met kruisiging. Around the years that Yeshua was born and growing up, there was a man by the name of Judas the Galilean. En rond de tijd dat Yeshua werd geboren en opgroeide, was er iemand die heette Judas de Galileër. He led a revolt. Hij was de leider van een opstand. His revolt failed, Maar zijn opstand faalde. and they crucified 2,000 of his followers around Jerusalem. En ze kruisigden 2000 van zijn volgelingen rond Jeruzalem. That was their way of controlling them. Op die manier probeerden ze hen te controleren. If you dare come against Caesar, En als je het waagt in opstand te komen tegen Caesar, we're going to kill you in the most shameful, painful way you can conceive. dan gaan we je doden op de meest pijnlijke en meest afschuwelijke manier die je kan ontvangen. One of the things that Rico didn't really get into was why it's so bad to die a shameful death. Een van de dingen waar Rico niet echt aan toe is gekomen is: waarom is het zo erg om een beschamende dood te sterven? Who cares if you die a shameful death? You're dead, right? Wat maakt er nou uit of je een beschamende dood sterft? No, this is huge. Dat is echt iets heel belangrijks. Very, very huge. Heel, heel belangrijk. Why do Muslims go and blow themselves up? Waarom gaan de moslims zichzelf opblazen? Who in their right mind would go and... How many of you want to go blow yourselves up for the kingdom of heaven? Wie van jullie zou zichzelf willen opblazen voor het koninkrijk van de hemel? That's insane. Belachelijk. That makes no sense to Dat us. is echt absoluut niet logisch voor ons. But if you understand their religion, Maar als je hun godsdienst begrijpt, if you understand their Bible, als je hun Bijbel begrijpt, if you die as a martyr killing the infidel, als je sterft als een martelaar die de ongelovige doodt, you get to go to heaven. dan kom je in de hemel. And you get your 72 virgin goats. En dan krijg je je 72 maagdelijke geiten. That's what they want. Dat willen ze. That's why they blow themselves up, because they want to go and get their goats. Daarom blazen ze zichzelf op, omdat ze naar de hemel willen gaan en daar willen krijgen wat ze daar krijgen. But how many of you noticed, it was like probably 5 years ago now, when ISIS, 4 or 5, I don't know how many years, when ISIS was fighting, Ongeveer 5 jaar geleden was ISIS aan het strijden. and a group of Kurdish women picked up weapons En toen was er een groep Koerdische vrouwen die de wapens opnam. and started shooting at them, what they do? En die gingen op ze schieten. En wat deden ze toen? They ran like a bunch of scared goats. Zo renden ze weg met de staart tussen de poten. Why? Waarom was dat? Because if a woman kills you in their religion, Want als een vrouw jou doodt in hun godsdienst, it's a shameful death, dan is dat een beschamende dood. and you don't get your 72-year-old virgin. Nou, dan krijg je niet, ik heb hem nu hoor, die 72-jarige maagd. They're fighting about how to translate it, you know. Dat is een beetje moeilijk te vertalen. That's the same sort of mindset in the first century. Dat is dezelfde gedachtegang die in de eerste eeuw aan de orde was. For the Greeks, if you die an honorable death, Als je een eerbare dood sterft, you go to Elysium. dan ga je naar het Elysium. If you die a shameful death, Maar als je een beschamende dood sterft, you go downstairs, dan ga je right, naar beneden, underworld. naar de onderwereld. We see that same language in the New Testament. En die taal komen we ook tegen in het Nieuwe Testament, In the book of Revelation, in Openbaring. those who seek to save their life Degenen die hun eigen leven willen redden, will lose it. die zullen het kwijtraken. Because trying to save your own skin is shameful. Want om je eigen huid proberen te redden, dat is beschamend. But those who are willing to give their life for the sake of the kingdom will inherit eternal life. Maar zij die bereid zijn om hun leven af te leggen voor het koninkrijk, die zullen het eeuwige leven beërven. If you die an honorable death according to God's rules of honor and shame, not according to Islam or any of these other religions, Als je een eervolle dood sterft volgens de regels van God en niet volgens een van die andere godsdiensten, eternal life. dan krijg je het eeuwige leven.
But if you seek to save your life by denying Yeshua, Maar als je probeert om je leven te bewaren door bijvoorbeeld Yeshua af te wijzen, that's a shameful death. is dat een beschamende dood. That's why I was just, as sad as it was, Hoe verdrietig ook, what's been going on in the Middle East wat er in het Midden-Oosten is gebeurd, with ISIS, met ISIS, it puts me in absolute awe daar ben ik echt helemaal verbaasd van. of the faithfulness of the Christians there, Hoe trouw die christenen daaraan blijven. who would rather be put to death in the most horrific ways Die nog liever sterven op de meest afschuwelijke manieren, than denying their Messiah. dan dat ze sterven en een Messias afwijzen. They don't know about the feasts. Zij hebben geen kennis van de They feesten don't know about the Sabbath. of de Sabbat. But I guarantee you they're going to be in the kingdom Maar ik garandeer jullie dat zij zullen komen in het koninkrijk. because they are willing to stand up and say, no, he's my Messiah. I will not deny him. Ze zijn bereid om op te staan en te zeggen, nee, hij is mijn Messias en ik wijs hem nooit af. That's an honorable death. Dat is een eervolle dood. So the cross, it was the Death Star, right? And who saw Star Wars? Yay, okay. Most people have seen it in the US. De meeste mensen kennen dat filmpje, dat tuentje. The Death Star was this big space station that if you came against Darth Vader, Het was de Death Star, dat is een film van Star Wars, denk ik. he'd blow up your planet. Ik ken het verhaal niet, maar... Just kind of interesting because I was noticing on some of the slides Ik kwam op een dia iets tegen, that your word for father dat ons woord voor vader is Vader. is Vader, hè, het Engelse It's probably not pronounced the same, but Het wordt niet op dezelfde manier uitgesproken, maar wel... so I was kind of wondering. I don't know. Maybe there was kind of a joke with George Lucas. En misschien was het wel een grapje van George Lucas. Now the thing is that Caesar wasn't the first one to use this method. Caesar was niet de eerste die deze methode gebruikte. We've got a history of humanity being subjected by fear of death. Er zijn vele verhalen over de mensheid die wordt onderdrukt vanwege angst voor de dood. That's how people have always ruled the world. Zo hebben mensen altijd de wereld proberen te overheersen. Fear of death. Door andere mensen bang te maken voor de dood. All right, we've got Nimrod, fear of death. Pharaoh. Nimrod, Farao. The kings of Israel. De koningen van Israël. They weren't all good guys. Het waren niet allemaal goede mensen. Came against them, they'd kill you. Als jij tegen ze in opstand kwam, dan gingen ze je doden. Nebuchadnezzar, Antiochus Epiphanes. En ook Nebuchadnezzar en Antiochus Epiphanes. Caesar, everyone throughout history, all these dictators. Al die dictators in de geschiedenis. They rule through what? Die regeerden waardoor? Fear of death. Door mensen bang te maken voor hun dood. That's why the gospel is so powerful. En daarom heeft het evangelie zoveel kracht. What does the gospel say? Wat staat er in het evangelie? I want to go skip ahead here. Ik ga even een paar dingen overslaan. To the book of Hebrews. We gaan naar het boek Hebreeën. You guys are getting a preview of everything to come. Let's just do it this way. Here we go. Okay, slide 44. Look at what the author of Hebrews writes. We gaan kijken wat de schrijver van Hebreeën schrijft. Yeshua, because of the suffering death, Yeshua vanwege het lijden van de dood, because he suffered shame, omdat hij de schande droeg, in return he is crowned with glory and honor. Daarom is hij met heerlijkheid en eer gekroond. And look at what it says, if you could read this next paragraph. En dan staat er verder, omdat nu die kinderen van vlees en bloed zijn, heeft hij eveneens daaraan deel gehad. Om door de dood hem die de macht over de dood had, dus de duivel, teniet te doen. En allen te verlossen die door angst voor de dood gedurende heel hun leven aan slavernij onderworpen waren. Want werkelijk, hij neemt de engelen niet aan, maar hij neemt het nageslacht van Abraham aan. You see what that's saying there?
Zie je wat hier staat? People have been ruled through the power of death throughout history. Mensen zijn door heel de geschiedenis heen onderworpen door de macht van de dood. Says those who were through fear of death were subject to slavery all their lives. Doordat ze angst voor de dood hadden, waren ze onderworpen aan slavernij in hun hele leven. It's that fear of dying that has kept us from being who God really wants us to be. Doordat we bang waren om te sterven, werden we niet de persoon die God wilde dat we zouden zijn. And what does Yeshua do? En wat doet Yeshua dan? He comes down to prove something. Hij komt naar beneden om iets te bewijzen. He comes down to prove that our God is bigger than death. Hij komt naar beneden om te bewijzen dat onze God groter is dan de dood. That death can't stop our God. Dat de dood onze God niet kan tegenhouden. We've got nothing to fear. We hebben er niets om bang voor te zijn. Can you imagine how liberating that is? Kan je je voorstellen hoe bevrijdend dat is? A group of people who've always been scared to die. Een groep mensen die altijd angst heeft gehad om te sterven. Because if they were crucified, they may not get to go to heaven or into the afterlife, whatever it was. Want als ze werden gekruisigd, dan kwamen ze niet in de hemel of in het hiernamaals. And now the true God of the universe Maar nu zegt de ware God van het heelal, sends his son down in the form of a human die stuurt zijn zoon neer in de vorm van een mens, to die the most shameful death possible om de meest beschamende dood die mogelijk is te sterven. in order to prove that Caesar has no power. Om daarmee te bewijzen dat Caesar geen macht heeft. ISIS has no power over any of you in this room. ISIS geen macht heeft over iemand van u in deze ruimte. They can come in here and who cares? Ze kunnen binnenkomen en het kan het Because schelen. our God is more powerful. Want onze God is machtiger. It's a shortcut to the kingdom. Think of it that way. Het is een snelle toegangsbewijs tot het koninkrijk. Zo kan je het ook zien. And that's what was so powerful for them. That's why they were willing. Have you ever studied how the early Christians were treated? Heb je wel eens bestudeerd hoe de vroege christenen werden behandeld? They were thrown to the lions. Ze werden voor de leeuwen geworpen. They were crucified in all sorts of crazy manners, upside down. Ze werden op de meest rare manieren gekruisigd, ook ondersteboven. Burned at the stake. Ze werden verbrand aan een paal. But they did not fear death. Maar ze waren niet bang voor de dood. Because our master already overcame it. Want onze meester had die al overwonnen. And that's why it's so powerful. En daarom is het zo machtig. And it's so important that we don't get stuck at just the death of Yeshua. En daarom is het zo belangrijk dat we niet staan blijven bij de dood van Yeshua. The death is extremely important. De dood is absoluut heel erg belangrijk. But how important is the resurrection? Maar hoe belangrijk is de opstanding? Let's go to 1 Corinthians chapter 15. We gaan naar 1 Korinthe 15. And let's see what verse. This is so important for us to grasp. Het is zo belangrijk dat we dit pakken. Because Paul is dealing with a group of people who are going around saying, "Oh, well, there is no resurrection of the dead." Want Paulus heeft hier te maken met een groep mensen die zegt, oh, er is geen opstanding uit de dood. If you could read verse 12 through 17. Ik lees van 1 Korinthe 15, vers 12 tot 17. Als nu van Christus gepredikt wordt dat hij uit de doden is opgewekt, hoe kunnen sommigen onder u dan zeggen dat er geen opstanding van de doden is? En als er geen opstanding van de doden is, dan is Christus ook niet opgewekt. En als Christus niet is opgewekt, dan is onze prediking zonder inhoud en zonder inhoud is ook uw geloof. En dan blijken wij ook valse getuigen van God te zijn. Wij hebben namelijk van God getuigd dat hij Christus heeft opgewekt, terwijl hij die niet heeft opgewekt als inderdaad de doden niet opgewekt worden. Immers als de doden niet opgewekt worden, is ook Christus niet opgewekt. En als Christus niet is opgewekt, is uw geloof zinloos. U bent dan nog in uw zonde. If Messiah has not been raised, als de Messias niet is opgewekt, your faith is worthless. Dan is uw geloof zinloos. You are still in your sins. Want dan ben je nog steeds in je zonde. How many of you ever read that? Wie van jullie heeft dat gelezen wel eens? I'd read that a bunch of times. Ik heb dat heel vaak gelezen. But I never read it. Maar ik heb het nooit echt gelezen. How many of you know what I'm talking about? Wie van jullie snapt wat ik bedoel? You read, you've read the Bible over and over again. En je hebt de Bijbel heel vaak gelezen. And then you're reading it again. En als je het dan nog een keer leest. And you're like, I don't
don't remember this. Dan denk je, hè, staat dit er ook in? That was that moment for me. En bij deze tekst had ik zo'n moment. Wow. Wauw. His death was important. Zijn dood was belangrijk. But if he didn't raise from the dead, Maar als hij niet was opgestaan uit de dood, our sins are not forgiven. dan zijn onze zonden niet vergeven. He had to overcome death. Hij moest de dood overwinnen. He had to show us that the ultimate enemy Hij moest ons laten zien dat de allergrootste vijand is verslagen. The true enemy. De werkelijke vijand. And you notice in our world today, who are the evil people? Wie zijn in onze wereld de slechte mensen? The people who rule through death. Dus de mensen die overheersen door middel van dood. And the people who overcome. En de mensen die overwinnen. Are not afraid to die. Die zijn niet bang om te sterven. That's the people that we need to become. En zulke mensen moeten wij worden. That's how the kingdom is spread throughout the entire world. Zo wordt het koninkrijk verspreid over de hele wereld. Is us not being afraid of anything. Maar dan zijn we niet bang voor wat dan ook. We see in Romans 1 verse 4. In Romeinen 1 vers 4. And remember, who is Paul writing this to? Nog even, naar wie schrijft Paulus deze brief? The Romans. Aan de Romeinen, naar Rome. Who live in Rome. Die in Rome leven. They live right down the street from Caesar. Ze wonen bij Caesar in de straat. And look what he's saying. En weet je wat hij tegen ze zegt? Yeshua, who was declared the Son of God. Yeshua, hij is met kracht bewezen te zijn de Zoon van God. By the power of the resurrection of the dead. Door zijn opstanding uit de doden. Caesar declared himself the Son of God. Caesar zei zelf dat hij de Zoon van God was. By killing enough people. Door genoeg mensen dood te maken. Yeshua is given that power by God himself. Maar Yeshua heeft die macht gekregen van God zelf. And this should be proof that the word Son of God doesn't mean what we always think it means. En dat moet bewijs zijn dat het woord Zoon van God niet altijd betekent wat wij denken dat het betekent. How could he be declared the Son of God? Hoe kan hij verklaard worden te zijn de Zoon van God? Isn't he born the Son of God? We zijn niet geboren als Zoon van God. No, we're talking imperial language here. Nee, we hebben het hier over keizerrijktaal. He's declared Hij is verklaard te zijn the Son of God through the resurrection. de Zoon van God door de opstanding. And the next one, he says, I'm eager to preach the gospel. Hij zegt in het volgende gedeelte gewillig om ook u die in Rome bent het evangelie te verkondigen. That same thing that Caesar declared that was his birthday. Waarvan Caesar zei dat het zijn geboortedag was. Declare the gospel to those of you in Rome. Ik vertel het evangelie aan jullie in Rome. For I'm not ashamed of the gospel. Want ik schaam mij niet voor het evangelie. How many of you are ashamed of the gospel? Wie van jullie is beschaamd voor het evangelie? Okay, you scared me there. You just like raising your hand. That's good. Rico got everyone, you know, into raising hands and stuff. None of us should be ashamed of the gospel. Niemand van ons moet zich schamen voor het evangelie. We should be ashamed of the gospel of Caesar, yeah. We moeten ons wel schamen voor het evangelie van Caesar. But the gospel of our Messiah is nothing to be ashamed of. Maar het evangelie van Messias is niet iets om ons voor te schamen. It's who we are. Want dat zijn wij. We are a people of the Torah and we're a people of the gospel as well. Wij zijn een volk van de Torah, maar ook een volk van het evangelie. We can't forget that. En dat mogen we niet vergeten. Because sometimes we want to, or not want to, but sometimes we do it without wanting to. Soms doen we dat toch, zonder dat we het eigenlijk willen. We get caught up talking to people at work. Dan zijn we met mensen van ons werk aan het praten. Or maybe we're in Israel and we're trying to let the Jews know that we love them. Of we zijn in Israël en we proberen de Joodse mensen te vertellen dat we van hen houden. And so we maybe don't talk so much about Messiah. En dan praten we misschien maar niet al te veel over de Messias. Whose acceptance do we really need, though? Maar van wie hebben we een goedkeuring nodig? I love Israel. Ik hou van Israël. I love the Jewish people. Ik hou van het Joodse volk. But I don't need to earn their acceptance. Maar ik heb niet nodig dat zij mij aanvaarden. By denying my Messiah or hiding my Messiah. Als ik daarvoor mijn Messias verstop. Because it's through Messiah that the covenant justice of God is revealed. Want de gerechtigheid van God wordt daarin geopenbaard uit geloof tot geloof. Not Caesar's justice. Niet door de gerechtigheid van Caesar. But God's justice. Maar de gerechtigheid van God. As he says, if you confess Yeshua. Want er staat, als u met uw mond de Kurios Yeshua beleidt. And believe, look at that.
and believe in your heart that God raised him from the dead, en met uw hart geloof dat God hem uit de doden heeft opgewekt, you will be saved. zult u zalig worden. Doesn't say, like Rico said, doesn't say accept him as your personal savior. Er staat niet dat je moet aannemen als je persoonlijke redder. It says believe in your heart that God raised him from the dead. Er staat dat je in je hart moet geloven dat God hem heeft opgewekt uit de dood. Now what does it mean to believe? Wat betekent het eigenlijk om te geloven? Does that just mean, oh, you know, I get a good feeling. I mentally accept that. Betekent dat van, ik heb een goed gevoel erover, ik neem dat mentaal aan? No. Nee. Israel did not, the first generation of Israel did not make it to the promised land. De eerste generatie van Israël kwam niet aan in het beloofde land. Because they did not believe. Omdat ze niet geloofden. I don't remember the exact verse, but you can go look that up later on. Ik weet niet precies het vers waar dat staat, maar dat kunt u Everyone remember later when it says that. Iedereen van jullie zal het herkennen. Their belief is their obedience. And their obedience is their belief. Hun geloof is hun gehoorzaamheid en hun gehoorzaamheid is hun geloof. So what does it mean to believe in your heart that God raised Yeshua from the dead? Dus wat betekent het dat je in je hart moet geloven dat God Yeshua heeft opgewekt uit de dood? How do you obey that? Hoe ben je daar gehoorzaam aan? By living your life in a way that reflects that belief. Door een leven te leven dat een weerspiegeling is van dat geloof. By having no fear. Door geen angst te hebben. By not caring what other people say about you, other outsiders say about you. Doordat het je niks uitmaakt wat buitenstaanders van jou zeggen. By not caring what the media thinks about what we believe. Doordat het je niks uitmaakt wat de media zeggen over wat wij geloven. Not worrying that, oh, they just have belief in creation, but evolution is the real thing. Dat ze zeggen van, zij geloven in de schepping, maar eigenlijk is het evolutie de waarheid. By believing that no matter what anyone does to you, dat ondanks wat iemand jou ook aandoet, that our God has the power to bring you back. Je gelooft dat onze God de macht heeft om je terug te brengen. To raise you from the dead. Om jou uit de doden te doen opstaan. Not so you can go float in heaven and play a little harp for eternity. Niet om dan op een wolkje rond te hangen met een harpje voor de eeuwigheid. That's what I was raised to believe. Ik ben met dat geloof opgegroeid. And I'll be honest. En ik zal eerlijk zijn. I hope that Jesus didn't return until I was on my deathbed. Ik hoopte toen dat Jezus niet zou terugkomen totdat ik op mijn sterfbed zou liggen. Because playing a harp in a cloud does not sound fun to me. Want een harpje spelen op een wolk, dat leek me verschrikkelijk. This is what we've taught our children though, right? Dat is aan onze kinderen onderwezen, toch? And how many of you have wanted to wait? You wanted to live your full life before Jesus came? En wie van jullie wilde eerst zijn hele leven afmaken voordat Jezus terugkwam? Some of you, yeah. That's not what he promises though. Maar dat is niet wat hij belooft. He promises us a new heavens and a new earth. Hij belooft een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. We will reign on the earth. Wij zullen regeren op de aarde. We're going to live in a world similar to this one. We zullen leven op een wereld die lijkt op de wereld die we nu hebben. I bet we're even going to have planes, trains and automobiles. Ik denk zelfs dat we vliegtuigen en televisies en dat soort dingen zullen hebben. But all the bad things, maar alle slechte dingen, will be gone. Die zullen er niet meer zijn. That's what we have to look forward to. En daar moeten we naar uitkijken. That's a much better picture I propose to give your children. Dat is een veel beter perspectief om aan je kinderen voor te houden. Tell them that this world will be a great place. Zeg tegen ze dat deze wereld een geweldige plaats zal worden. We're looking for a place where the streets are made of gold. Wij zien uit naar een plek waar de straten van goud zijn. Which means that gold has no value. En dat betekent dus dat goud waardeloos is. Because they're using it to pave the roads. Want ze gebruiken het om de weg te plaveien. It's a better place though. Het is een betere plek. But it's like this. It's a physical existence. It's a place where you can grow and love people and have relationships. Het is een fysieke plaats, een plaats waar je van mensen kan houden, waar je relaties met mensen kan hebben. It's Eden. Het is net als Eden. The place that God always intended us to be. De plaats die God vanaf het begin heeft gewild. Where we can live in paradise. Waar we kunnen leven in het paradijs. With Him. Met Hem. Amen. Amen. Thank you very much.